Perspectiva é plataforma de abema interna onde nós trabalhamos para informar, educar e conscientizar nossa comunidade arriba tópico não que é importante para nós dialogar arriba não. A noite nós temos como invitado Dr. Jamiu Busari, pediatra e fundador da Fundação Jump 18, uma fundação que está agora lançada para a saúde e bem-estar dos muchoo. Obesidade é um tópico hopi se bagayamos mundialmente que cria hopi challenge de saúde mundialmente. Me também switch over na holandês e de vez em quando inglês para facilitar a conversação com o Dr. Jamiu. Busari, com o vosso permisso. Dr. Busari, welkom. Asja, dankie. Voordat we gaan induiken op Jump 18 en wat het allemaal inhoudt en wat de meerwaarde is voor de samenleving van Aruba, zou ik je graag het woord willen geven om jezelf te introduceren. Wie is Jamiu Busari en wat heeft er naartoe geleid in je carrière als kinderarts dat jij had gedacht, weet je, hey, hieraan moet ik iets aan doen en zodoende is Jump 18 ontstaan. Ja, nou Marilu, dankjewel. Ik vind het gewoon echt een eer om hier aan tafel over Jump 18 te komen praten. Wie ben ik? Ik ben bijna 60, hè? Ik ben 57. Ik ben in Engeland geboren. Mijn roots liggen in Nigeria. Ik ben getrouwd met een Yukoso. En ik heb 2 kinderen van 17 en 14. Als jonge kind had ik gewoon altijd arts willen worden. En de drijfveer is om mensen helpen. Dat is altijd mijn drijfveer. En ik vertel altijd het verhaal. Ik dacht van nou ja, ik zou eerst een politieagent worden. Mijn moeder zei van nou dat word ik niet. Toen dacht van oké, dan word ik weerman, een brandweerman. Toen nee. Als een politieman of agent word ik doodgeschoten. Maar als een brandweerman dan kan ik gewoon dood in een vuur of zo. Dus ik dacht van oké. Dus ik kan me nog herinneren, ik kijk aan een programma op televisie. Er was een chirurg in zijn pak. En ik hou van uniform. Hè? Dat is een pak en zei, ik word een chirurg. Nou, toen mijn moeder dat vertelde, was zij helemaal blij van yes. En ja, ik kan me voorstellen. Dus zodoende op een jonge leeftijd dacht ik van nou, ik wil een vak doen waar ik gewoon mensen kan helpen. Dus zodoende, ik dacht dat ik gewoon chirurg zou worden toen ik gewoon echt geneeskunde kan studeren. Mijn hele leven door was ik gewoon dokter. Uiteindelijk ben ik kinderarts geworden, een van de mooiste keuzes in mijn leven. En van daaruit ben ik gewoon dit vak aan het uitoefenen. En mijn drijfveer is mensen te helpen. Een aspect daarvan is ik vind het gewoon heel belangrijk dat je mensen kunnen helpen. Het gaat over equity, gelijkwaardigheid. Mensen kans bieden, niet iedereen heeft het. En je kunt me voorstellen dat als je zo'n drijfveer hebt om mensen te helpen, dan kom je terecht in situaties waarbij je vaak te maken met mensen die of de educatie niet hebben, of de middelen niet hebben, of de koopkracht niet hebben. En wij weten dat met armoede, met de lage educatie en dergelijke, zijn er bepaalde gezondheidsrisico's. Dus ik ben hier op Aruba. Ik heb veel jaren gewerkt in Nederland voordat ik hier kwam, in Heerlen. En in 2020, vlak voor de COVID-pandemie, ben ik hier gekomen. En wij weten allemaal wat gebeurde toen. Maar wat mij opviel was 7 tot 8 van de 10 kinderen die bij mij op spreekuur kwamen in het ziekenhuis hadden overgewicht of obesitas, extreem overgewicht. En ik dacht van nou ja, ik ga iets aan doen, ik ga hen helpen, ik ga hen begeleiden. Maar al gauw merkte ik dat het was niet 1, 2 of 10, maar het zijn meerdere kinderen die dat probleem hadden. En heel veel van die kinderen kwamen vanuit gezinnen die het niet breed hadden. Van de andere kant van de eiland Sint Nicolas, ik woon in het noorden, ik werk in het noorden.
En het was ook een learning moment voor mij. Wanneer wij die ouders zien, we hebben altijd een oordeel. Ze doen het niet goed, of ze letten niet goed op. Maar wat ik merkte toen, was dat heel veel van de ouders wilden juist het beste van hun kinderen. Alleen, ze hadden de mogelijkheden niet, of de kennis of de ervaring niet. En dat het vaak een kwestie is van, nou, how can you help people? You know? Without necessarily judging people, but being compassionate. En met die gedachte, met die inzicht, zeg van, nou, I'm going to set something up, waarbij ik ga niet alleen maar het kind helpen, maar ook de gezin rondom de kinderen. Dus zodoende dacht ik van, nou ja, hoe kan ik gewoon kinderen helpen met obesitas, met overgewicht, op een structurele manier. En dat heeft geleid tot het opzetten van een programma, waarbij kinderen en hun gezinnen, waarbij overgewicht een thema is, dat we iets kunnen bieden. Waarom de naam Jump 18? Wat betekent dat? Nou, heel fijn. Nou, dan kan ik gewoon dat verhaal doorzetten. Toen ik bedacht van, nou, ik wil iets doen, want ik realiseerde dat ik gewoon dit niet alleen kan. Dacht van, nou, ik ga iets opzetten. Maar ik wil iets opzetten voor de community. Er zijn nu heel veel jonge Arubanen hier op het eiland die een goede opleiding hebben genoten, die de skills hebben. Maar in mijn ervaring, aan mijn berang, de kansen niet krijgen om die posities te bemachtigen en iets te kunnen betekenen voor hun eiland. Dus ik had als regel gezegd, ik ga focussen op Arubanen. Dus ik moet een business case schrijven van hoe ik die programma kan opzetten. En ik had geen tijd natuurlijk, want mijn spreker liep nog langs. Dus ik heb gewoon als een groep jonge Antillianen of Arubanen van de eilanden. En ik zei, ik heb 1 persoon nodig die mij kunt helpen om mijn business case te schrijven. Dus binnen jullie groep is er iemand die dat zou fijn vinden. Dan komen ze bij mijn stage lopen. Je weet, mijn achtergrond is met onderwijs en opleiding. 1 persoon heb ik gevraagd. Al gauw krijg ik een stuk of 5 mensen die solliciteren voor dezelfde functie. Ineens, van een klein probleem had ik een luxe probleem. Want ik heb 5 mensen, verschillende skillsets, die solliciteren voor de ene. Toen dacht ik, nou, wat kan ik daarmee doen? Ja, en toen dacht ik denk altijd in mogelijkheden. Toen zei ik van, nou weet je, wat zijn de specifieke skillsets van die kandidaten? En ik heb uiteindelijk iedereen aangenomen, maar gekeken naar wat zijn skills zijn. Er was eentje die een healthcare management achtergrond. Ze heeft de business case geschreven en was de oorspronkelijke coördinator. Eén met diëtetiek, één die exercise physiology gedaan, een andere die iets met voedingswetenschap. Zo heb ik gewoon iedereen met zijn skills een beetje kunnen bij elkaar brengen. Dus de eerste vergadering, en hier komt de naam, hè, want dat is een beetje de voorbereiding. De eerste vergadering en ze waren allemaal dames, Arubanen, met een ervaring met obesitas en ook de nadelen daarvan. You know. Dus in de vergadering zei van, nou, ik moet een naam vinden. Een naam die pakkend is. Dat als wij het daarover hebben, mensen weten waar het om gaat. De oorspronkelijke naam van Jump 18 was Aruba Childhood Obesity Prevention Program. Maar ja, dat wordt moeilijk om elke keer te roepen. Dus toen zei van, nou, de Jump 18 moet iets zijn die niet alleen maar over gewicht zijn, maar, you know, really I want it to be something that empowers people. That gives people access to their inner ability. Dus ik vertelde een korte verhaal. Dit verhaal was vlooien.
Het ging over een experiment. Ik heb ook de verhalen gehoord, dus ik moet ze navertellen. En een groep wetenschappers hebben een aantal vloeien bij elkaar gepakt en in een fles gezet. Normaal gesproken, een vloei heel klein kan 18 centimeter vliegen en het kan bijna 50 keer zijn size afstand springen. Dus wat doet een vloei? Hij springt, hij maakt een grote boog en dan komt hij naar de andere plek. Zo springt de ene vloei naar de andere bij mensen. Als we kijken aan het lichaam van een vloei, hun poten zijn heel goed ontwikkeld. Logisch, net als bij een kangoeroe, want hij moet springen natuurlijk. Dus die wetenschappers hebben al de vlooien in een fles gezet. De fles is 16 centimeter en de vlooien van intrinsiek kunnen zij 18 centimeter vliegen. Of springen. Dus ze gooien de vloei daarin, ze maken het deksel dicht. En dan, wat doet een vloei? Zij springen gewoon. Dat is wat ze doen. Zij doen niks anders dan vloeien. En ook bloedsuiker af en toe. Maar, ja. Dus de vloei begon te springen. Op een gegeven moment, hoe hoger zij springen, omdat ze 18 centimeter springen, kwamen ze tegen de deksel aan. En ja, dat doet de pijn natuurlijk, denk ik. En op een gegeven moment sprong zij net onder de deksel in de fles. En dat deed zich wel een tijdje lang. Op een gegeven moment, de wetenschappers, ze maakten de deksel open. En dit is het verhaal, hè? Ik ben die jonge dames aan het bespreken. Ze maakten de deksel open. En weet je wat de vloei begon te doen? Toen de deksel open ging? Raad eens. Die bleef onder de 6 centimeter. Onder de 16 centimeter, inderdaad. En de moreel van dat verhaal is dat een vloei intrinsiek kan 18 centimeter vliegen. Of springen. Omstandigheden heeft ervoor gezorgd dat de vloei gewoon 16 centimeter kan springen. Je verandert de omstandigheden naar de originele, maar de vloei denkt dat the best I can do is just 16 centimeters. En zo is het in ons leven. Heel veel van mensen hier met dit probleem rondom obesitas met kinderen. Circumstances have determined and defined their lives. And many of us have forgotten that we can jump 18 centimeters. Dus ik vertelde mijn verhaal en ze waren stil. En toen zei ja, we weten dit. Het wordt jump 18. Nice. En zo is jump 18 gekomen. En alles dat we doen is rondom 18. Because 18 is our lucky number. Awesome. I love it. I love it. Hoe worden de kinderen geselecteerd? Ja, want het gaat erom dat je dan, ik neem aan, maar je mag het vertellen natuurlijk, dat de kinderen in de risicogroepen of die reeds al overgewicht hebben of obesitas hebben, worden geselecteerd. Hoe komt iemand in aanmerking of hoe worden ze voorgedragen om aan het project mee te doen? Ja, nou inmiddels in het begin waren het kinderen die bij mij op mijn spreekuur kwamen. Okay. Zo begon het ermee, hè, want ik had heel veel kinderen en En vervolgens hebben wij de huisartsen benaderd van hey, we hebben dit programma, dus kun je dat faciliteren, want de kinderen moeten toch naar het ziekenhuis. Dus kinderen die criteria voldoen, worden naar de poli verwijzen. En dan kijken wij, selecteren, voldoen je aan de criteria, en dan komen ze op de lijst. Maar inmiddels, veel mensen kennen Jump 18. Nu is het mond op mond. Iemand gehoord, oh mijn kind heeft het gedaan, oh ja, je moet dit helpen, you know. En nu hebben we een wachtlijst. We zijn nog niet begonnen met de volgende, en nu hebben we een wachtlijst. The last I asked was about 15 kids die wachten om te starten bij de volgende. En hoeveel kinderen kunnen meedoen aan één project? De project, we doen dat in groups of 18, van 18 kinderen. We selecteren voor 2 redenen. Commitment. Wat we doen is dat het programma wordt volledig gesponsord. Dus elke jaar ben ik constant met mensen aan het praten. Dus ik hoop dat mensen die nu horen, dat zij ons kunnen ondersteunen. Want zonder de sponsors bestaan we niet. Dus de kinderen die komen, moeten wel
commitment hebben. Because they're not paying for anything. All they need to do is show up and do the work, period. We praten ook met de ouders. The parents also have to demonstrate commitment. Zij moeten participeren in het volledig programma. Daar kan we misschien iets vertellen daar hoe het programma eruit ziet. Maar dat is een voorwaarde. En als we merken in de selectiefase dat de kinderen of de ouders niet kunnen door omstandigheden dat kunnen waarmaken, dan zeggen we nu is niet de tijd. Maar je mag wel met de volgende groep participeren. Dus ja, right now is a word of mouth, huisartsen, zelfs mijn collega's die kinderen zien, verwijzen de patiënten door naar mij met obesitas. Mensen die ooit iets hebben gehoord, komen naar ons toe en zeggen, hey, kan ik? En ook op ons social media nu rechtstreeks kunnen mensen inschrijven. Jullie hebben al 4 ziektes lopen volgens mij, was dat of meer? 6 inmiddels. 6 Dus we hebben meer dan 100 kinderen en gezinnen kunnen helpen. Kun je ons vertellen hoe zo'n programma eruit ziet? Het loopt 6 maanden. Ja. Nou, idealiter is een programma van 18 maanden. 6 maanden intensief, 12 maanden supportive of, onderhoud. En de 6 maanden, dat is de interventiegroep, een interventie onderdeel. Dat is wat wij nu kunnen financieren. Nou, wat houdt dat in? 1 keer per maand, gedurende 6 maanden, dus 6 keer in dat periode, hebben zij een afspraak met een kinderarts, een diëtist en een social worker die gezinnen, de kinderen nakijken, maar de gezinnen ondersteunen. Gedurende 6 maanden, dat gebeurt op een zaterdag in de ochtend. Waarom? Omdat de kinderen hoeven niet van school af te komen. Ouders hoeven niet tijd vrij van. Het kost onze zaterdag, maar dat doen we voor. Maar het is ook belangrijk voor de compliance. Ja. Dan hebben wij 2 keer per maand workshops. Dat is de educatieve aspecten van het programma. En in de educatie, de empowering, knowledge is power. We leren mensen wat is gezond, wat is niet gezond, wat habits zijn niet fantastisch, wat moet je veranderen. Dus in de workshops, we hebben ook zelfs, we nodigen sprekers uit die motiverende gesprek met de kinderen houden. Je moet niet vergeten, heel veel van die kinderen worden op school gepest. They're socially isolated. Dus wat we proberen te doen is juist dat gevoel van jumping, eating, dat zelfesteem daaraan werken. Dus dat is 2 keer per maand gedurende het hele programma. Daarnaast hebben we de physical activity en dat is 3 keer per week. Okay. En als je op onze website kijkt, dan gebruiken wij 2 locaties. Nou, eigenlijk 3 locaties nu. 2 is openbaar. Dat is aan de beach, Nike Beach. En de andere plek is Plaza Petico Cruz. Dus die kinderen tussen de leeftijd van 4 tot 11, 12 doen de open exercises 3 keer per week. We hebben sportcoaches die de kinderen begeleiden. En dan hebben we een samenwerking met Kinetic Alliance. Okay. En die kinderen van 12 en ouder gaan daar naartoe en daar doen ze kickboksen en dat soort dingen 3 keer per week. Dus die zijn de 3 aspecten. En er is een 4e aspect van het programma dat we doen in de 6 maanden. En dat is, we meten. We checken, om te kijken of het programma werkt of niet. We kijken, hoe beginnen de kinderen? Hoe eindigen ze? Do we see change in their behavior? Do we see change in their self-perception? Do we see change in we kijken naar de bloedwaarde. Verandert dat? En uiteraard, do we see change in their weight? Nou, van de afgelopen, want we zijn officieel begonnen in 21 tot heden, in de 6 groepen,
consistent zien wij dat die kinderen na de 6 maanden, ze komen nooit bij in gewicht in de 6 maanden. Als we zeggen dat zij geen succes geboekt, dan blijven zij op de startgewicht. Dat is succes. Want zonder het programma hadden zij ongetwijfeld. Maar zeggen van 70 to 80%, there is a weight loss, a weight reduction. En het is gewoon elke keer dezelfde verhaal. Dokter Busari, kunnen wij nog langer blijven? Kunnen wij, En het breekt mijn hart elke keer om te zeggen van sorry. Ik kan jullie begeleiden voor 6 maanden. Er zijn nog 15 wachtenden. En de 12 maanden onderhoud, dat kunnen we nog niet doen, omdat we de fondsen daarvoor nog niet hebben. Ja. Dus op dit moment is er geen enkele follow-up, zeg maar, met de kinderen? Heb je nog contact? Nou, er is wel follow-up, maar niet op de manier zoals het. Geen structureel follow-up. Wat ik gewoon gemerkt heb, is dat mensen waarderen die structuur dat wij bieden en de support from the team. En it's just like going to school. Je leert de dingen, maar je wil nog even oefenen wat ik geleerd heb in de praktijk. Ik kan me voorstellen, want u gaf aan het begin dat hier weer juist te maken heeft met de omstandigheden waarin de kinderen opgroeien. Ja. Dus ik kan me voorstellen, 6 maanden worden ze intensief begeleid en ze hebben commitment getoond. En ze kunnen niet anders dan commitment tonen. Maar hoe makkelijk is dat om voor te zetten na die 6 maanden intensieve begeleiding? Dat is iets die mijn hart nog breekt. Want ik zou dat meer willen, maar ik kan niet helaas. Because I just don't have the funds for it. Maar wat wij wel bieden is, wij zeggen tegen de mensen, een aantal van de kinderen komen nog bij mij op de poli. Okay. Dus ik zie hun nog, ik begeleid hen nog, maar niet, that's just offering something. En wat we laten doen is, sommige kinderen die meegedaan hebben in andere programma's, in andere jaren, kunnen mee participeren in de physical activity wanneer wij beginnen met de volgende groep. Okay. En we hebben ook activities in de 6 maanden, want buiten de structurele activiteiten organiseren wij hiking projecten. Dus we nodigen een auto mee te doen met hiken. Ik heb 1 tot 2 keer in de 6 maanden walk with the doctor, waar ik mee en mijn gezin kan met iedereen lopen. Dat is heel altijd gezellig. Dan hebben wij de afgelopen 3 jaar en dit jaar ook weer de Diabetes Run and Walk event, waar tot nu toe, en daar ben ik ook de sponsors, Botica, de Servicio en al de andere mensen die daarmee aan werken, dat de opbrengst daarvan gaat naar John Pitin. Maar dan nodig ook de kinderen uit om mee te participeren. Dus wat wij doen is, wij creëren opportunities waarbij de kinderen en hun ouders toch in dat flow kunnen blijven. Maar het is niet makkelijk. Ja, dus in de ideale wereld, de 18 maanden hebben we echt nodig. Ik hoop dat de overheid mijn betoog zal horen. Nou, in all fairness, de vorige minister heeft ons geholpen, minister Oduber, om de groep één groep te sponsoren een keer. Dus daar zijn we dankbaar voor. We hebben meer kinderen kunnen helpen. Maar ja, it can't be a one-time thing. No. It has to be structural. Wat is de rol van de community hierin? Hè? Want op een gegeven moment is het wel een community issue. U geeft aan 80% ongeveer van de kinderen heeft in ieder geval overgewicht. Wat is de rol van de community, de scholen, sociale groepen hierin om dit te monitoren of juist zo'n project te ondersteunen? Ja, kijk, the saying, it takes a village to raise a child. It takes an island to raise a child here in Aruba. Dus as a community, we have a very important responsibility. We moeten ook beseffen hoe belangrijk het is. Wij hebben ooit een soort calculatie gedaan dat voor 1 kind om te participeren in dit programma, it will cost about probably, say, $3,000 to
4.500 florin van de 6 maanden. Alles erop en eraan. Voor 6 maanden. We're going to educate the child. We're going to give them the tools, physical knowledge, but also the tools to lead a healthy life. We're going to work on their self-esteem, empower them. Nou, als ik kijk aan, als wij dat één kind met 4.000 of 5.000 florin kunnen helpen, dat hij op latere leeftijd, hij of zij op latere leeftijd, niet obese worden, overgewicht, door dit interventie. Waarbij vervolgens de gevolgen van obesitas, diabetes, hypertensie, hart- en vaatziekten, gewrichtsklachten, noem maar wat, dat zij dat kunnen besparen. Dat zij mee kunnen participeren aan de samenleving en geld binnenbrengen in de samenleving. Waarbij het zou, als je kon kijken, iemand met alleen maar een diabetes, hoeveel dat de AZW kost per jaar. We hebben het nu over misschien tussen uit mijn hoofd, misschien tussen de 200.000 en 400.000 florin. Dat je uitgeeft aan de zorg. Doe je maats. En iemand met obesitas heeft comorbiditeit. Dan hebben ze hypertensie en diabetes. Hoeveel het kost het eiland elke jaar. Door alleen maar 2 tot 4.000 florin te investeren om dat te voorkomen. De community has to understand that. En weliswaar, het probleem is dat wanneer wij iets willen veranderen, wij willen dat snel, de resultaten snel zien. Dat is gewoon een beetje het probleem. En het probleem van gewichtsverlies, of wij weten allemaal, is not something that happens in one day. It takes time. Gaining weight also doesn't happen in one day. It happens over time. Dus it takes the community to help. En ik denk dat wij als een samenleving moeten dat beseffen. We moeten beseffen wat het betekent voor het kind, wat het betekent voor het gezin, maar wat het betekent voor ons allemaal als samenleving. Uiteindelijk is het een lifestyle change, waar je naar op zoek bent. Absolutely. Voor het hele gezin. Yeah, and I think that changing the lifestyle for me, one of my biggest life lessons from this whole initiative is learning to be respectful, non-judgmental, and compassionate. Wanneer wij het... Ik heb veel privilege. En het moment dat ik gewoon anderen gewoon vanuit mijn privilege context anderen kan kijken en anderen daarop kan aanspreken, zonder te weten wat hun verhaal is, dan we doen die anderen tekort. Ja. Dat gebeurt heel vaak hier. We zien mensen rondlopen en zeggen, ja, je bent... En we zijn gauw met een oordeel bezig. Maar het vraagt de enige mate van, van humility om te vragen, waarom is dat zo? Heel veel ouders van St. Nicholas of andere kant van het eiland zijn aan het struggelen om, 2, 3 jobs. Ik heb alleen maar 1 job. Als ik klaar ben met mijn ene job, ben ik moe 's avonds. Als ik een klein kind thuis heb, die honger heeft. En ik weet verdomd goed wat ik moet maken en allemaal. Maar, ik ben kapot. It's easy for me to just go out there and get something to give the child which is unhealthy. Because my priority at that point in time is to feed my child. Feed my child first. En we zitten ook eenmaal in een omgeving waar wij letten niet op wat wij verkopen aan elkaar. So it requires a lot of responsibility from the community. Wij praten over, en onze vrouw John Petoon, in mijn team, ik heb een groep van diëtisten. En we zijn constant aan het kijken, rekening houden met de koopkracht van de mensen. Wat zijn de trucjes? Hoe kun je gezonder koken? Hoe kun je gezonde dingen kopen? Just to make sure that with the resources and
the finances at your disposal, you can still make things healthy. There's so many things that we are unaware of that are very healthy and not expensive. Okay. You know, dus op die manier proberen wij te helpen. En ik denk dat de community zou echt if the community can, if everyone or those who can sponsor a child for 6 months at least, with like 4,000 to 5,000 florins, and know that then you're saving in, say, because these problems start at the age of 18, 20. Mm-hmm. You're saving the community about at least 200,000 to 400,000 florins per year. Mm-hmm. Voor AZV, om gezondheidszorg. Dan is het een no-brainer. Wat is voor jou een openbaring geweest? Wat was voor jou wat heb je geleerd? There's so many. It's been it is so many. I mean, it is. Of laat ik het anders verwoorden. Wat is je grootste successtory? Waar kijk je het meest trots? The one is one of the. There's so many success stories, I'll tell you, honestly. But the most recent success story, and this is not just me, but it's my whole team. There was a young dame in onze group. Die wordt gebullied op school. Die lost her self-esteem. Very nice girl. And she came naar John 18, and we saw her for who she was. We respected her. And the transformation was enormous because we knew that the environment in which she was not a healthy environment in school. But we had to get her into another school. Dus wij geven advies van, hey, ik ga proberen school te... maar dat lukt niet. And this is not John 18, but my whole team, the social worker, the dietitian, myself, we rallied around this young girl and we made it happen. We were able to help her to get from one school. It is not also a job. Yeah, and you should have seen her on graduation day. She lost weight. She was totally transformed. She was I can't keep her so transformed. We made that happen. And that is what we're all about. Mm-hmm. It's not about the weight thing, but it's just making things happen for people. Health. Mental health ook. Je grootste uitdaging is financiën. Yeah. Funding. Yeah. Wat message wil je voortbrengen aan iedereen die nu meekijkt? Ja, maar hoe kunnen wij helpen? Ja. I don't earn from this. I do this pro bono. So I am donating my time and energy because I believe that from what I have, I'm giving back. All of us can contribute to giving back, to helping those who are disadvantaged. All I'm asking for is that there are so many organizations on the island, so many businesses on the island. I mean, if we have the capacity to give out money for other activities, such as, Carnival is a big thing here. We can find money to do that. Christmas time is here. We can find money to do all those festivities, So all I'm asking is, out of that, can we just contribute to making this happen so that we can help these families? Ik heb kinderen die echt willen en elke jaar moeten wachten because we don't have the money. So my two things to the government is prevention is better than cure. Let's invest in prevention, and then we'll see the benefits on curative care. And what I would really appreciate is having this program institutionalized and being subsidized so that we can continue to offer these services to the community. That's one. Secondly, like I said, it takes an island to raise a child. We all have that responsibility.
So let's all chip in. And what I'm saying is, any amount is welcome. But for us to make that difference, we'll need the help of the businesses. They can afford it. Any amount is welcome. But it's a question of a choice. And do we want to make that choice to help or not? Nou, een hele mooie initiatief. En ik denk ook vanuit de gezondheidszorg en de toekomst van het eiland gezien heel belangrijk. De preventie, de awareness van wat overgewicht kan betekenen in de toekomst qua je eigen gezondheid. De educatie, bewustwording ook vanuit de ouders en de hele community. Een hele mooi initiatief. Wij horen je. Wij als gemeente kunnen natuurlijk een platform bieden waarop deze initiatieven belicht kunnen worden en hopelijk daardoor bewustzijn kunnen creëren zodat dat soort projecten gefinancierd kunnen worden. Ja. Ik wil jullie heel erg bedanken voor je tijd en moeite dat je hierbij ons zit en graag laten we dit traject ook een beetje gaan documenteren zodat we ook wat meer bewustwording kunnen creëren en het eiland kunnen laten zien van we zijn bezig met preventie, wellicht niet vanuit de overheid, maar vanuit eigen initiatieven. Aan jou de eer om het af te sluiten. Nou, dank u wel. Bedankt voor deze opportunity om iets te vertellen over Jump 18. Het is een inspirerend initiatief. Elke keer als ik de kinderen die mij zien na de hey Dr. Busari, of mijn andere collega's, just making that difference happen is so inspiring and I'm so thankful. Op onze website, onze resultaten zijn daar te zien voor mensen die willen kijken van wat is de impact hiervan. And I'll just say, Aruba is a happy island. Aruba deserves to be a healthier island, and let's make that happen together. Amen. Muchas gracias por su sintonía. Te amo otro viaje.